Net voor kerst werden in Rotterdam in één moordaanslag 2 jonge mannen doodgeschoten. Zo in een paar seconden midden op een drukke straat. Woensdag 20 december rond 4:30 aan de Rijnauwensingel Rotterdam-Beverwaard. Een gestolen Audi heeft net geparkeerd voor de Hoogvliet supermarkt in de straat. Uit de Audi is deze man gestapt. En het is er de politie nog altijd heel wat aan gelegen om te achterhalen wie dat is. Want deze man weet vermoedelijk meer van wat er ruim 2 uur later in diezelfde straat iets verderop gebeurt. Het is namelijk ongeveer 6:45 als die Audi zich nog geen 100 meter verplaatst en zich opstelt vlakbij een aantal woonhuizen. De reden? Deze 2 mannen die een minuut of 10 later niet vermoedend langs de auto lopen. Op de rug gezien links zien we Gilbert Henrietta, die door zijn vrienden Giba wordt genoemd, van 26 jaar. Rechts de 25-jarige Lindomar Elisabeth. Ze zijn onderweg naar de witte Seat Leon van één van hen, iets verderop. Ze stappen in, de lichten springen aan en dan komt er beweging in de Audi. Wat volgt is een bizarre situatie in een drukke Rotterdamse woonwijk. Terwijl er andere auto's achterop komen en mensen langslopen, rukt de Audi langzaam op tot hij naast de Seat Leon staat. Er wordt geschoten. Van zo dichtbij dat Gilbert en Lindomar geen schijn van kans hebben. Op de beelden die vlak erna op de plaats delict worden gefilmd, is goed te zien hoeveel schoten er zijn afgevuurd. De rechercheurs vermoeden het ter plekke al, maar inmiddels hebben wapenexperts bevestigd dat er die avond tussen al die langslopende en rijdende mensen is geschoten met een Kalashnikov. Het is eigenlijk een wonder dat er naast Gilbert Henrietta en Lindomar Elisabeth niet meer slachtoffers zijn gevallen. Ja, mevrouw Schatten, u weet nog niet wie die man is die daar toen over die Rijnauwensingel liep om het vooraf alvast de boel te verkennen. Maar er zijn een heleboel andere ontwikkelingen op dit moment. Ja, er is vandaag een 18-jarige Rotterdammer aangehouden. En hij wordt verdacht van betrokkenheid bij de moord. En het is een belangrijke doorbraak, maar we hebben nog niet iedereen. En overigens zijn we in het onderzoek erachter dat het er alle schijn van heeft dat de aanslag gericht was op Gilbert Henrietta. En dat Lindomar Elisabeth is doodgeschoten omdat hij toevallig bij hem in de auto zat. Dat is een hele schokkende conclusie op dit moment. Die mannen, de daders waren daar, we zeiden dat al, met een gestolen Audi Station. We hebben ook al eerder verteld dat hij pas 6 uur na het schieten aan de Kruisweg in Ridderkerk in brand was gestoken. Ja, en omdat dus behoorlijk nog veel is overgebleven van die auto, was al snel duidelijk dat die Audi in de nacht van 16 op 17 december voor 4 uur is gestolen vanaf de Cordel Hulplaats in Rotterdam-Ommoord. En dat de kentekenplaten zijn weggenomen vanaf een auto aan de Heemraadsingel. Nou, die gestolen auto die heeft dagen voor de liquidatie nog geparkeerd gestaan aan de Groene Tuin en heeft in die omgeving ook nog rondgereden. En het blijkt ook dat die dader zich goed hebben voorbereid, want in de vroege morgen van 18 december, dus 2 dagen voor de liquidatie, zien we de Audi nog achter de Seat rijden, de auto van de slachtoffers, op de Stadionweg in Rotterdam. En enkele uren voor de liquidatie, dus op 20 december, wordt de auto meerdere malen gezien in de omgeving van de Rijnauwensingel. Ja, en die woensdagavond volgt dan die dubbele liquidatie. En hoe ze daarna zijn gereden, kunnen we op een kaartje laten zien. De Audi is vanaf de Rijnauwensingel de Kannenburgstraat opgereden en daarna linksaf de Groenings van Zoelenlaan op. De politie vermoedt dat hij daarna direct door is gereden naar die kruisweg in Ridderkerk, achter manege het Rijerbos. En ik ben natuurlijk heel erg benieuwd of mensen zich die auto kunnen herinneren van die avond. Ja, zeker. En die auto had dus toen het kenteken JF361. Op. En de kans is dus groot dat die auto na de kruising met Rijnsingel A38 en Groenings van Zoelenlaan direct parallel is gaan rijden, dus de kruisweg op. En de auto is daar waarschijnlijk die avond al om 7 uur geparkeerd. En vervolgens zijn die daders vermoedelijk lopend ervandoor gegaan richting Ridderkerk Centrum. En we willen mensen met spoed spreken die dat hebben gezien of weten wie 6 uur later na de Audi is gekomen om hem in brand te steken. 1 aanhouding dus al in deze zaak, maar we moeten ook echt die andere betrokkenen vinden. Tip alstublieft. De opsporingstiplijn van de politie. 24 uur per dag, gratis bereikbaar op 0800 60 70.